Lang geleden, in een land hier niet eens zo ver vandaan, woonde in een schitterend kasteel een jonge prins. Hij had alles wat zijn hart begeerde en toch was hij verwend en egoïstisch en niet aardig. En toen, op een winternacht, verscheen bij het kasteel een oud bedelvrouwtje. Ze bood de prins één enkele roos aan in ruil voor wat beschutting tegen de bittere kou. Maar de prins vond haar vies en lelijk en hooghartig wees hij het geschenk af en stuurde de oude vrouw weg. De oude vrouw zei dat hij zich niet moest laten misleiden door de buitenkant, want de schoonheid die zit van binnen. En toen de prins bleef weigeren, smolt de lelijkheid van de vrouw weg en ze veranderde in een beeldschone toverfee. De prins probeerde het nog goed te maken, maar het was te laat. Zij had gezien dat er in zijn hart geen liefde was. En voor straf veranderden ze hem in een afschuwelijk beest. En ze betoverden het kasteel en alle mensen die daar woonden. Vol schaamte over zijn monsterlijke voorkomen hield het beest zich schuil in zijn kasteel met een toverspiegel als enig venster op de buitenwereld. De roos die de fee hem gegeven had was een betoverde roos die vele jaren zou bloeien. Als de prins kon leren van een ander te houden en dat niet alleen, maar de liefde van die ander ook kon terugwinnen, voor het laatste rozenblad zou vallen, dan zou de betovering verbroken worden. Kon hij dat niet, dan was hij gedoemd een beest te blijven voor altijd. De jaren vergleden en hij verloor zijn laatste beetje hoop. Want wie zou ooit kunnen gaan houden van een beest? Op het land is het leven simpel. Pas je aan en maak je rumoer. Op het land lijken alle dagen op de dag ervoor. Bonjour! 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 Het is zijn werk, dat weet ik wel. Is een man niks interessant? Brood en een brood en croissants. Al zo lang als wij hier wonen. Het is toch wel een eigenaardig meisje. Een kleine stille mademoiselle. Alleraardigst en beleefd, maar het is alsof ze zweeft. Het is een echte raar.